Kiestenieren. Dat heb je als er kiesten in je nieren zitten. Kiestes zijn holtes gevuld met vocht. Zo kunnen zo klein zijn als een speldenknop, maar ook uitgroeien tot de grootte van een pingpongbal. De hoeveelheid en grootte is voor iedereen verschillend. Kiestenieren is een erfelijke ziekte. Doordat de kiesten groeien en er steeds meer bij komen, kunnen nieren hun werk niet goed meer doen of er helemaal mee stoppen. Als de nieren door de kiesten groter worden, kan dat pijn geven in de buik of rug. De belangrijkste verschijnselen bij kiestenieren zijn hoge bloeddruk, urineweginfecties en bloed in de urine. Met een echo kan de arts zien of er kiesten in de nieren zitten. Om te weten om welke vorm van kiestenieren het gaat, wordt het bloed onderzocht. Er is helaas nog geen behandeling om kiestenieren te genezen of te voorkomen. Hiervoor is nog meer onderzoek nodig. De behandeling van nu bestaat uit het verlichten van de klachten, de bloeddruk verlagen en urineweginfecties goed behandelen. Vaak krijgen mensen met kiestenieren een zout- en eiwitarm dieet. Omdat de nieren steeds minder gaan werken, is bij ongeveer 2 van de 3 mensen met kiestenieren uiteindelijk een nieuwe nier of dialyse nodig.